Hey dames en heren, ik vind het heel leuk. Want toen ik begon had ik namelijk 5 abonnees nog. En nu heb ik er 7. Oh wacht. Nu heb ik er namelijk 7. Dat vind ik persoonlijk zelf echt super leuk. Dus jullie verdienen dit. En ik ben echt heel blij met de weergave die ik heb op deze 2 video's. Hier heb ik namelijk al 210 weergaven. En hier heb ik al 102 weergaven. En ik ben dit kanaal 22 uur geleden gestart. Dus ik ben heel blij. Dus dankjewel voor alle weergaven. En ik hoop dat jullie mijn volgende video's gaan kijken. Want ik ga er 2 van editen. Bye guys.